De Verenigde Staten heeft gisteren door tussenkomst van de Amerikaanse ambassade bijkans 39.000 Pfizer-COVID-19-vaccins gedoneerd aan het ministerie van Volksgezondheid. Het Bureau voor Openbaar Gezondheidszorg, BOG, organiseerde hiervoor een officiële overhandigingsceremonie. De donatie werd mogelijk gemaakt door het Amerikaanse ministerie van Buitenlandse Zaken, USAID, en het Amerikaanse ministerie van Volksgezondheid en Human Services. Tijdens de ceremonie merkte de Amerikaanse ambassadeur Robert Foucher op dat pandemieën economische ontwrichting en sociale onrust kunnen veroorzaken. Hij benadrukte dat een andere COVID-19-pandemie voorkomen moet worden. De Verenigde Staten zijn toegewijd om samen te werken met Suriname en andere landen om de wereldgezondheid te verbeteren en toekomstige pandemieën te helpen voorkomen. Samen kunnen wij helpen de verspreiding van COVID-19 in Suriname en de wereld te bestrijden. We zijn nog niet gestopt met deze strijd. Vandaag zien wij wereldwijd opnieuw een stijging in het aantal gevallen. Het is van groot belang dat wij een nieuwe pandemie proberen te voorkomen. Minister Amar Amadine van Volksgezondheid meent dat het vaccin de enige bewezen manier is om ernstige effecten van het COVID-19-virus te verminderen. Hij drong er bij Surinamers op aan gebruik te maken van deze donatie om zichzelf, hun families en hun gemeenschappen te beschermen. Want de vaccins beschermen je primair niet tegen besmettingen. Besmettingen kan je krijgen zolang er contact is, maar de complicaties en de gevaren en de gevolgen van die ziekte kunnen worden beperkt als je gevaccineerd bent. Er zijn nu al zeker 2,5 jaar tot 3 jaar cijfers over vaccineren bekend, data. In het begin, het is een nieuw vaccin, kan je best wel geloven dat er allerlei hypotheses worden opgesteld en beweringen worden geuit over de gevaren en de veiligheid van het vaccin. Maar nu na 3,5 jaar of 3 jaren hebben we genoeg cijfers en statistieken om aan te kunnen tonen en te bewijzen dat vaccins veilig zijn, COVID-vaccins veilig zijn en dat COVID-vaccins de enige effectieve public health interventie is om de gevaren en de complicaties van COVID-19 te beperken of te minimaliseren. De vaccins zullen worden gedistribueerd door het BOG als onderdeel van lopende vaccinatie-inspanningen. De donatie van gisteren markeert de derde grote levering aan Suriname, na eerdere zendingen in augustus 2021 en februari 2022.